is honger. Wat gaan mami vanavond maken om te eten? Nee, aan die kos maak vanavond niet. Gaat koop takeaways. Waar gaan we takeaways koop? Ja, waar die geld? Ik ga het zomaar gaan koop. Kan ik spul krijgen? Ja, ze kan veel spul koop. Ja, nee, je moet daarom gaan paien. Al is die paien amper op, maak je daarom gaan paien. Ja, nee, die beste. Dank je. Mami, kan ik maar die pak chips krijgen? Vat hij chips voor jou? Ik heb zomaar een paar pakken chips gekoopt. Hoi, dank je. Ja, ik zie zomaar mami water ook gekoopt. Kan ik die water ook voor mij vat? En ik heb bottel water ook, dus kan hij water ook krijgen. 3 days later. Mami, voor takeaways weer vandaan koop. Wat? Niemand takeaways zie? Ik maak kost vandaan, ja. Mijn geld zijn op, ja. Al die rente en die goede wat me betaald wordt, die water en dan hier, ja. Ja, dan wil ik ook takeaways friet aan elkaar. Ja, dat is bij je echt. Ja.